Met het oude vrachtschip de Valeer varen we over de Maas, de Waal en de Linge. Van keizerstad Nijmegen tot koningsstad Buren. Door twee provincies, Brabant en Gelderland. We ontmoeten markante bewoners langs de rivier en bezoeken bijzondere plekken aan het water. We laten ons meevoeren door de stroom en gaan op zoek naar het mysterie van Maas en Waal. Het geheim van de grote rivieren van de Hollandse Delta. Dat was Ravenstein. Goed, hè, was ja, het, hè? Ja, ja, ja. Waar zitten we nou? Even kijken. Zitten we hier? Oké. Okay. We zijn net de brug onderdoor. En dan gaan we naar... even kijken, Batenburg hebben we hier gehad. Ja, Batenburg. Megen, langs. Daar gaan we heen. Ja. Dat is iets heel leuks. Daar gaan we kijken. Goed, maar ons doel vandaag is... we gaan hier de sluis door zo, bij Lid. Althans, dat duurt nog wel anderhalf uur, kilometer of 15. En bij Lid gaan we aanmeren? Ja, achter de sluis. Oh, dus we gaan weer sluizen door, dat is ook wel ja. Leuk, ja. Maar het is een mooi tochtje weer, Erik. Ja, we hebben heel mooi weer. Het is prima. Ja, fantastisch weer hebben we, ja. Geweldig. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik heb er zin in. Vasthouden. Ja, probeer maar. Dan heb jij die kant gestaan. Wat me opvalt, Erik, er zijn bijna geen dijken hier bij de Maas. Zo laag, je kan heel ver kijken. Ze zijn er wel. Ze kronkelen heel erg. En ze zijn wat lager dan wat wij bij de Waal wel hebben gezien. En dat komt ook wel omdat de Maas is echt een regenrivier. Ik moet zwaaien, hè, van jou? Altijd zwaaien. Ze zwaaien alleen niet terug. Hij heeft er geen zin in. 1648, de Vrede van Münster. De Nederlanders hebben de Spanjaarden eruit gegooid. De Republiek der Zeven Provinciën werd gesticht. Onder het bewind van de Oranjes en die waren protestant. Dat was die kant. Maar aan die kant was Brabant en daar was een enclave. Megen, Huissen, Ravenstein, al die dorpen. Die vielen niet onder de Zeven Provinciën, nee, die vielen onder Duitsland, onder het beheer van de heren van Kleef. En die waren katholiek. Dus uit alle hoeken en gaten kwamen priesters en monniken hier naartoe om kerken te stichten, kloosters te stichten. En dat heeft geduurd tot 1815, want toen ontstond de Bataafse Republiek. En toen was dat hele verhaal voorbij en geschiedenis. Heilig Bruurke. Hij is nooit zalig of heilig verklaard. Maar dat maakt de gelovigen niet uit. Zijn kleine kapelletje aan de Kloosterstraat wordt druk bezocht door mensen van allerlei plumage. Ze vragen hem voor hen te bidden. En ze praten met hem over hun problemen.
broeder Everardus, het heilig Bruurke van Megen, wandelde met God, zeggen ze. Dankjewel. Deur maar dichtmaken. Ja. Nou. Hier is... Ons Bruurke. Ons heilig Bruurke. En dan zal ik je vertellen, wij noemen hem hier in Megen en omgeving het heilig Bruurke. Maar eigenlijk is hij nog niet eens zalig verklaard. Die zaligverklaring die ligt in Rome, kost ongeveer 70.000 euro om hem zalig te verklaren. En dat hebben dus de Franciscanen dan niet voor over, laat ik het zo zeggen. Maar of dat ze hem wel of niet zalig verklaren of heilig verklaren, voor ons blijft hij in Megen. En in de verre omgeving gewoon ons heilig Bruurke, punt uit. Voor jou is die ook heilig? Ja, absoluut. Absoluut. Ja, daar zijn... Kijk, er gebeuren in iemands leven gebeuren er wel eens dingen en dan grijp je naar iets. En dit is zo'n figuur daar naar gegrepen wordt. In allerlei zaken. Voor een examen, voor ziektes, voor operaties, noem maar op. Onbegrijpelijk hoeveel mensen dat gewoon hier naar meegekomen om toch eens... Ja, te vragen, te bemiddelen, daarboven laat ik het zo zeggen, ja. Om toch de resultaat te krijgen wat ze willen. Ze willen hulp van broeder Everardus. Yes. Ja. En daar zijn heel veel gevallen bekend dat het ook werkelijk waar is geweest. Wonderen? Ja, wonderen, ja, we noemen het. Kijk, het is zo, wij hadden hier een huisarts. En die zei, als iemand beter wordt, dan heeft het broeder Everardus gedaan. En als je doodgaat, heb ik het gedaan. Een mooie uitdrukking. En misschien is het ook wel zo. Ja. Je hebt die ook persoonlijk aan hem... Toch wel. ...voorgelegd, gevraagd? Of... Gevraagd, ja, zeker weten. Ja. Zeker weten. Ik heb, laat ik het zo zeggen, en daar heb ik er nog altijd moeite mee om te vertellen. Mijn kleindochter... Die kreeg een heel zwaar auto-ongeluk, maar ook een heel zwaar Radboud. En ja, toch een week geloof ik in coma gelegen, bezighouden. Mooie jonge meid, 14 jaar, kiepster van het Brabants jeugdelftal. Dus er zat perspectief genoeg in. Toen we naar huis reden, zei ik tegen mijn vrouw, ik ben benieuwd wat we overhouden en wat zij overhoudt. Deuk in de hersens, afijn al het op meer. En dat liet mij niet los. Dus ik loop s'avonds door Megen heen en ik denk, nou, dan kom ik zoveel keer bij broeder Everardus met mensen. Ik denk, waarom ga ik daar nou eens niet naartoe? Ja. Waarom ik dat niet? Wat die baat, dat schaadt niet. Nou, ik kom hier binnen en er zat hier toevallig een zuster, Clarisse, die zat hier ook. En die zag aan mij dat ik het gewoon niet erg breed had. En zei ze, wat is er? Nou, ik heb mijn verhaal verteld. Toen zei ze, daar zullen we samen voor bidden. Dat heb ik ook gedaan. Nou, en mijn kleindochter is weer redelijk goed, laat ik het zo zeggen. Ze voetbalt weer, ze fietst weer, enzovoort. En dan kun je wel zeggen, ja, is dit waar? Dit is voor mij waar. Ik zie het aan u. Dat is het, ja, inderdaad. En dat mag je rustig weten. Ik heb ook beloofd, altijd als ik hier kom, steek ik een kaarsje op. En dat doe ik direct ook. Ik zal niet kijken. En dan zal ik ook niet bij jou kijken. Mag ik wel wat vragen? Zeker. Wat is nou de diepste reden waarom mensen dit doen? Wat wij nu ook doen op zo'n briefje, een wens? Ik denk dat
het grootste gedeelte van die mensen die hier komen, die ergens mee zitten. Met wat dan ook. Wat ik straks misschien gezegd heb, met een gezinskwestie, met een leerkwestie, met kinderen, met huwelijk, ziektes. Maar waarom komen ze bij hem? Ik denk dat ze daar vertrouwen in hebben. Vertrouwen, dat is het woord. Vertrouwen, ja. Ik denk dat ze ook zeggen, het is misschien mijn laatste redmiddel. Ja. Dat kan ook goed zijn. Ja. Met ziektes of hoe of wat dan ook. Ik denk dat je die gedachte erin moet houden, ja, toch wel. En is het dan ook een garantie dat het ook gebeurt? Nee. En wat is er dan mis als het niet gebeurt? Mag jij zeggen? Ik weet het niet. Nee. Nee. Kijk, als een dokter een fout maakt, dan weet hij bij wie hij terecht moet. Maar kan hij fouten maken? Ik weet het niet. Ik weet het ook niet. Ik denk dat het gewoon een kwestie is van erin geloven. Baat het ook, niet, dan schaadt ja, het niet. Ja, ook als het misgaat, dan toch blijven geloven in hem dan. Ja, ik ga een poging wagen. Ja? Ja, ik ben bijna klaar. Ik ga gewoon een poging wagen. Oké. En waar moeten we dat precies... Dat leggen we dan gewoon tussen zijn handen. En dat wordt dan meegenomen. Die paters halen dat op. En dat wordt meegenomen in hun gebeden. Ook goed. Er wordt nog eens een keer extra aandacht aan besteed. En dan besteed, ja. Oké. Dan doen we dat mooi samen. Je ziet dat wij de enigste niet zijn geweest vandaag. Nee. Ja, zo is het. Hij is het druk. Wel de pen teruggeven, hè? Oh ja. Neem niet kwalijk. Dan zal ik ze hier keurig neerleggen. Dat is goed. Kijk, en dan kun je nog even nadenken ja, zo over het geheel. Blauw bord met een witte pijl naar links, is dat... Daar gaan we sluis in. Daar moet je erin? Ja. 3,5 meter. 3,5 meter is het. Het verschil. Dus de sluis bij lid. Ja. Ik zal hem zo oproepen op de microfoon. Motorschip Valère roept sluis lid. Motorschipverleer zit in de afvaart en wil graag een schuttingje. Oké, bedankt. Begrepen. Bakbordsluis. Bakbordsluis. Mees, als we tegen de bal komen moet je even er wat tussen houden. Bolletje of zo. Prachtig. Ja, je hebt gelijk. Goed dat je meekijkt. Ja, fijn hè? Ja. Samenwerking. Ik had het niet gezien. Want als je daar ligt, kun je volgens mij zo naar boven, loop je zo het dorp in. Heel mooi, ja. Ja, nu zie ik het. Lid. Ja. Ook een heel mooi oud klein stadje hè? Zie ik, ja. Kun je daar aanleggen, Erik? Daar? Ja. En ga je dan draaien of schuiven? Ja, we gaan opdraaien. Ja. Ja.
kan proberen ze wat meer rechtop aan te varen. Dat hij met de kop tegen die steiger aankomt. Als je hem dan hebt, dan laten we hem gewoon naar achteren een beetje gaan. Mees, dan moet je hem ook vastleggen. Als waai ik weg. Als de pont de oversteek waagt, hoor je de pontbaas al van grote afstand aankomen. Zijn stem klinkt als een klok, zijn lach dondert over de rivier. Hij wilde kapitein op een groot binnenvaartschip worden, maar het werd de veerpont van Alphen naar Ooijen. Hey Donald! Peer Witsel, een missionaris op de Maas die het Bourgondische Brabant naar Gelderland brengt. Heen en weer. Ja, leuk man. Ja, zeker. Ja, ik vind het echt fijn dat ik even een keer kan kijken, ja. Ja, ja, en het is mee van de oudste beroepen. En van de wereld? Nou, dat zijn er meer oudere beroepen, hè? Ja. Kijk, dit is de boom. Dit is de klep, dus één omlaag, ander omhoog. Ja. Dit is mijn handrem. Dit is mijn klem, die zit hieronder. Oh ja. Nou gaan we naar Maas en Waal. Hey, wat het liefelijk land van Maas en Waal. Ja, en we komen vanuit het Bourgondische Brabant. Je hebt er wel bij. Jawel. Ja. Dat doen we dus voor de mensen die niet uit de buurt komen en ze weten waar ze naartoe gaan. Dat ze niet verdwalen. Dat is niet we hebben wel het geluk, we zitten aan een touwtje. Je kunt niet zomaar even ergens naartoe. Nee, we hebben twee kabels. We zijn voorzien van kabel, behalve van kabeltelevisie, dus dat hebben we niet. Maar dat geeft niks. Nee, dat hoeven we niet te hebben. Nee. Kijk, en dit is het gas hier. Meestal gaan we 15, 1600 toeren over. En dan vaar je lekker rustig zo naar het mooie stuk daar en dan ook. Over dat mooie Maasje heen, hè? Ja, fantastisch. Van Maas heen, een kilometerpaal mee in 1899. En we zijn er. Een beetje ruim passeren en die mogelijk aan mijn gepaste snelheid. Kind kennen was. Ja, dat zo ziet het er wel. Ja. Ja. Als ik het ken, kan iedereen. Ja. Dat is wel mooi om te weten. Zal ik het dan maar even doen? Ja, dat ken ik naar huis. Ja. Alsjeblieft. Tijd, Peer. Hoe lang doe je dit al? Ik doe dit nou. Dat is een hele mooie datum wanneer ik begonnen ben. Ik ben op 29 februari 1988 begonnen. 88, dus dat is al heel lang. Ja, dat is zeker lang. Is het echt een vak of is het een. Het is een ambacht. Wat zeg je? Ambacht. Een ambacht. Het is een ambacht en een roeping. Je gaat dit zomaar niet doen. Het is. Voor heel veel mensen die op pont staan, die zeggen ook van, dat lijkt me een heel vervelend beroep. En dan zeg ik, waarom? Het is maar 100 meter waar je hier vaart. Ja. En verder niks, dan moet je weer terug. Ja, dat klopt, maar ik zet telkens andere mensen over. Ik breng niet telkens dezelfde over. Nee. En je krijgt ook hele mooie contacten met mensen hier in het dorp of hier in de omgeving. Je ziet bijvoorbeeld, ik sta nu 28 jaar. Ik zie jongens die komen vanaf de lagere school. En die komen met de fiets en die gaan naar de middelbare school in Os. En die zie ik langzaam groeien. Ze krijgen er een brommertje, ze krijgen er een auto, ze krijgen er liefde en ze krijgen kinderen. En ik zie het helemaal zo voorbij komen. Het is een roeping, zeg je. Ja. En je ziet het leven aan je voorbij. Helemaal. Ja, dat is ongelooflijk. Het is een sociaal leven op een heel klein gebiedje van
Maar is het 37 meter bij 12? Ja. Dus het is een dorp. Ja, dus soms kan je dan de snuit al zien wat er aan de hand is. Ja, echt. Ja, maar zo praat je erover. Ik praat met mensen soms hier en dan begin je een verhaal, maar dan omdat de afstand zo kort is, kan je het verhaal niet helemaal vertellen. Nee. Dus komen ze 's middags of de volgende dag en dan ga ik mooi weer verder. Waar waren we weer mee? Ik heb 13 weken wel eens een keer over heel verhaal gedaan. Ja, want je korte verhalen heb je ook. Maar dat was lang vooral. Ik moest mijn ei kwijt. Oh, we zijn aangekomen. We landen. Landen we in Brabant, hè? Nou zitten we aan de Brabantse kant, dan zitten we weer in ons vaderland, hè? Ja. Dat is jouw vaderland? Dit is mijn vaderland. Ik ben een ras echte Brabander, geboren in Reuzel. Ja. Nou, en fantastisch. En dat is Bourgondisch? Dat is Bourgondisch, ja. En daar probeer ik dat gevoel van hier. Ja. Daar ben ik nou al, even kijken, ik ben nu 33 jaar getrouwd. Dan probeer ik al 33 jaar aan die kant te brengen. En ik moet zeggen, het gaat redelijk. Ja, gaat Het gaat redelijk. Ja, en bovendien, je geeft die mensen ook een prachtig decor. Wat dacht jij? Want het is toch een fantastisch beeld wat je hier Jongen, ik zal het zeggen, gevaart in een schilderij. Ja? Ja, gevaart echt in een schilderij. Ja, het is de lucht. Daarom, die Hollandse schilders, die zijn niet voor niks zo beroemd. Die hebben volgens mij allemaal hier gewoond. Ja. Rembrandt was geen in Amsterdam. Allemaal de Maas en Wallen. Dat was de Maas en Wallen. Ja, maar het is ook wel te zien. We moeten toch eens kijken, wat prachtig is aan de lucht, jongen. Ja. En dan die mannen die daar met een kwastje zo, het is net alsof ze het zo erop gebracht hebben. En dan zo hebben bewolking, met regen, die dreigende bewolking. En dan zie je het over een klein stukje open gaan. Och jongen, en dan die bomen, het mais, het groen, een klein kerktorstje wat er bovenuit steekt. Jongen, ik zal het zeggen, arigheid. En elke dag zie je weer net iets nieuws. Fijn flesje. Ja, ik zag vanavond. Ik zag het al. Ik durf het bijna niet te vragen, maar. Nee, ik zou het niet. Mag ik? Ja, als je inschenkt dan. Ja, dan ga ik inschenken. Ja. Ik heb nog een speciale verrassing voor je nog hoor. Dit geluid. Ja, dat ook. Kijk. Ja. Oh, goed zeg. Erik, jongen. Salut. Op de reis. Op de reis. Hij is niet kinderachtig. Zo. Doe eens dit jockey. Ja, dat is een hele speciale grammofoon. Ja, hoe oud is dat ding wel niet? Ja, het is bijna 50 jaar oud. Ik ben benieuwd wat voor geluid eruit komt. Speciaal voor jou hoor. Oké. Okay. Let op. Raad een plaat. Daar komt ie. Meer. Zeemanslied. Toepasselijk, hè? Freddy Quinn? Dat weet ik niet. Zeeman, lass das träumen. Oh mijn god. Fluiten. Dat is vroeger. Kermis. Cakewalk. Cakewalk, schiettent, rups. Rups. Pluim, kusje. Van die autootjes, bosautootjes. Bosautootjes. Dan hoorde je dit op de achtergrond. Het refrein kennen wij. Ja, vast. Komt-ie. Ja.
Deine Heimat ist das Meer, deine Freunde sind die Sterne über Rio und Hawaii. Über Bali und Shanghai. Je kent hem heel goed. Dit is oud. Ja. Wat heet nog meer? Dit is echt leuk, dit. Ja, die? Ja, die. Ja, die. Ik heb er echt eentje, deze heb ik voor jou uitgezocht. Het is altijd moeilijk om het naaldje in het groefje te krijgen. Ja. Komt ie. Men zegt dat de loop van een rivier bijna altijd wordt afgekeurd door de bron. Zou het? Wat zou die in godsnaam tegen heilige bruurkes kunnen hebben? Wat tegen een levenslustige pontbaas die een gesprek met passagiers over vier overvaarten uitspreidt? Wat tegen de nostalgie die des avonds komt en die heel goed te verklaren is? Straks gaan we de Waal op. Je vindt er levenswater en een man die het licht schildert. Het belooft wat. En belofte maakt schuld. Ben benieuwd. Morgen vroeg op.